bedragen die niet mooi op elkaar aansluiten. Er zit hiaten tussen. Is dat erg? Nee, is helemaal niet erg. Want je kunt ze alsnog wel gewoon bij elkaar optellen. Als je dat gewoon normaal doet en je gaat hier een cel selecteren en je drukt dan op som, dan zie je dat het alleen maar die doet. Nou, je gaat even een pijltje terug, want dat moeten we niet hebben, want we willen graag de hele riegen hebben. Die moeten optellen. We hebben hier de som staan en dan gaan we hier staan en dan zie je dat het onderaan hier, dat het bij D4 begint. Nou, dat klopt, want dit is D4, deze cel. In die cel gaan we staan en we met de linkermuisknop vasthouden en we gaan er naar beneden toe slepen. Tot zover hij wilt. Je mag de laatste twee lage cellen ook binnen, hoeft niet. Maar dan zie je dat het gaat tot D21. En hij hem nu loslaat en hij drukt op enter, dan zie je dat de hele bubs bij elkaar optelt. Dat zal duidelijk moeten zijn.